De trui is veel te klein. Mijn zoon maakt al de ochtend veel lawaai. Ik heb een sterke en erg lieve vrouw. Hallo en welkom bij Start to Dutch. Vandaag kijken we naar de woorden heel en veel. Wat betekenen deze woorden? En wanneer gebruiken we ze? We starten met het woordje veel. We kunnen dit gebruiken bij een substantief. Er zitten veel studenten in de klas. De directeur heeft veel geld. Veel kunnen we ook gebruiken bij een verbom. Jan eet vandaag veel. Het regent veel in België. Veel kunnen we ook gebruiken bij te plus adjectief. De trui is te klein. De trui is veel te klein. Laten we nu eens kijken naar het woordje heel. Ook het woordje heel kunnen we gebruiken bij een substantief. Dit is een hele taart. En dit is geen hele taart. Heel betekent hier volledig, compleet. Heel is in deze zinnen een adjectief. Bij een de woord gebruiken we een extra e. Bij een het woord met een gebruiken we geen extra e. Dit is een heel brood. En dit is geen heel brood. Heel kunnen we ook gebruiken om een adjectief sterker te maken. Dit is een mooie vogel. Dit is een heel mooie vogel. Die vogel is niet een beetje mooi, hij is heel mooi. Dit is een vies t-shirt. En dit is een heel vies t-shirt. We kunnen ook heel vervangen door erg. Dit is een erg vies t-shirt. Erg klinkt hier dan nog wat sterker, nog wat emotioneler dan heel. Is het nog niet sterk genoeg? Dan kunnen we heel en erg combineren. Dit is een heel erg vies t-shirt. En we kunnen ook heel en veel combineren. Jan eet vandaag heel veel. Je kan heel hier ook weer vervangen door erg. Jan eet vandaag erg veel.
De directeur heeft heel veel geld. De directeur heeft erg veel geld. En ook die combinatie kan je nog versterken met heel en erg. Jan eet vandaag heel erg veel. De directeur heeft heel erg veel geld. En dan is het nu tijd voor een oefening. Noteer het antwoord: heel of veel. Kijk naar de oplossing en duid aan of je het correct had. Ik ben blij met mijn nieuwe fiets. Ik ben heel blij met mijn nieuwe fiets. Nora maakt elke vrijdag het huis schoon. Nora maakt elke vrijdag het hele huis schoon. Ik heb veel honger. Ik heb heel veel honger. Mijn kinderen zijn blij als ze ijsjes krijgen. Mijn kinderen zijn heel blij als ze veel ijsjes krijgen. Ik maak fouten. Ik maak veel fouten. De les is moeilijk. De les is heel moeilijk. De koffie is heet en te sterk. De koffie is heel heet en veel te sterk. De kat van mijn buren slaapt lang. De kat van mijn buren slaapt heel lang. Vandaag moet ik de dag strijken. Vandaag moet ik de hele dag strijken. Mijn zoon maakt al de ochtend veel lawaai. Mijn zoon maakt al de hele ochtend heel veel lawaai. Larissa heeft kleren, maar ze wil er nog meer kopen.
Larissa heeft veel kleren, maar ze wil er nog meer kopen. Volgende week komt mijn familie op bezoek. Volgende week komt mijn hele familie op bezoek. Mijn vriend werkt. En hij is 's avonds altijd moe. Mijn vriend werkt veel. En hij is 's avonds altijd heel moe. Brazilië is een groot land. Brazilië is een heel groot land. In Brazilië is het vaak warm. In Brazilië is het vaak heel warm. Wij reizen de zomervakantie. Veel met de trein. Wij reizen de hele zomervakantie heel veel met de trein. 'S Morgens zitten de treinen erg vol. Het is moeilijk om een plaats te vinden. S Morgens zitten de treinen heel erg vol. Het is heel moeilijk om een plaats te vinden. De supermarkt in mijn buurt sluit vroeg op zondag. De supermarkt in mijn buurt sluit heel vroeg op zondag. Het weer is vandaag mooi, maar de zee is nog koud. Het weer is vandaag heel mooi, maar de zee is nog heel koud. Ik ga te voet naar het strand, want ik woon dichtbij. Ik ga te voet naar het strand, want ik woon heel dichtbij. De wind is te sterk vandaag. De wind is veel te sterk vandaag. Mijn vriendin spreekt al goed Nederlands. Mijn vriendin spreekt al heel goed Nederlands. Ze luistert naar Nederlandstalige liedjes en ze leest ook graag boeken. Ze luistert veel naar Nederlandstalige liedjes en ze leest ook heel graag boeken. Mijn man kookt. En zijn eten is altijd lekker.
Mijn man kookt veel. En zijn eten is altijd heel lekker. Deze soep is niet lekker. Hij is erg zout. Deze soep is niet lekker. Hij is heel erg zout. Het regent de dag hard. Het regent de hele dag heel hard. Ik woon al mijn leven in Amsterdam. Ik woon al mijn hele leven in Amsterdam. In Amsterdam zijn er toeristen, maar in de zomer komen er nog meer. In Amsterdam zijn er veel toeristen, maar in de zomer komen er nog meer. Op vakantie maak ik veel foto's. Op vakantie maak ik heel veel foto's. Mijn broer heeft een goede baan en hij verdient geld. Mijn broer heeft een heel goede baan en hij verdient veel geld. Toch kan hij geen huis kopen, want huizen zijn duur. Toch kan hij geen huis kopen, want huizen zijn heel duur. Mijn zoon studeert, want hij wil later dokter worden. Mijn zoon studeert veel, want hij wil later dokter worden. Een gezond ontbijt is belangrijk, maar jij ontbijt nooit. Een gezond ontbijt is heel belangrijk, maar jij ontbijt nooit. Mijn vrouw belt me. Vaak op het werk. Mijn vrouw belt me heel vaak op het werk. Er zijn bloemen in de tuin en ze ruiken lekker. Er zijn veel bloemen in de tuin en ze ruiken heel lekker. Leona heeft veel stress op haar werk. Leona heeft heel veel stress op haar werk. Ik telefoneer met mijn vriendin.
Ik telefoneer veel met mijn vriendin. Deze sofa is comfortabel. Deze sofa is heel comfortabel. Ik heb een sterke en erg lieve vrouw. Ik heb een heel sterke en heel erg lieve vrouw. Plezier tijdens de vakantie. Veel plezier tijdens de vakantie. Zo, dit waren alle vragen. Heb je een goed resultaat? Proficiat! Dank je voor het kijken en tot de volgende keer. Dag!